Hallo meneer de ambtenaar, we hebben een afspraak nu. Maar voor u mij om de vragen gaat, heb ik er een paar voor u. Beste meneer ambtenaar, hebt u wel eens gebloot? Of doet u dat al lang niet meer zoals je vrouwtje had beloofd? Stiekem pornoblaadjes thuis, of deed jij dat vroeger nooit? En heb jij al jouw platen van de Beatles weggegooid? Al die kroegen waar jij toen al spacend hebt gefeest. En weet jij nog dat dorpje waar je naar de hoeren bent geweest? O lieve ambtenaar, geef mij nou maar een hand. Want de creatieve leugenaars zitten overal in het land. In het... En ken jij alle namen nog van de meisjes die je hebt gehad? En weet jij nog dat opvanghuis waar je de ruiten van had ingetrapt? Samen met je vrienden stond je sterker dan de rest. En zou die jongen nu nog leven die jij vroeger had gepest? Met een goed gevulde zak, met pillen naar een festival toe gaan. De politie had jou ondervraagd, maar nee, jij had nog nooit zoiets gedaan. Met je zonnebril en je lange blonde haar, een tikje stoont, maar bij instanties kreeg jij altijd alles voor mekaar. O lieve ambtenaar, geef mij nou maar een hand. Want de creatieve leugenaars zitten overal in het land. In het... O lieve kleine ambtenaar, achter je bureau. Denk jij nog wel aan die tijd van Pink Floyd en zo? En zet al hier een krabbeltje, dan zeg ik u gedag. Onder mijn verklaring van goed gedrag.